Bij de Expo in Houten is de grootste coronateststraat van de regio Utrecht ingericht. Er kunnen per dag 500 mensen getest worden. Het loopt als een geoliede machine. Het testteam en de verkeersregelaars zijn goed op elkaar ingespeeld. De mensen die zich willen laten testen moeten zich vooraf telefonisch aanmelden. Je maakt een afspraak en dan kun je met je auto, je fiets of lopend door de teststraat. Je meldt je aan hier vooraan, daar controleren we de gegevens. En als die allemaal kloppen, dan wordt er een testmateriaal gekoppeld aan de persoonsgegevens. Nou, dan komt de cliënt hier aan tafel en in de auto worden mensen dan getest. Dat is eigenlijk het hele idee. Ik vind het heel leuk om te doen. En ja, ik vind het fijn dat ik kan helpen bij deze crisis. De meeste mensen vinden het testen een beetje vervelend, maar goed te doen. De ene persoon geeft echt geen kick en die blijft heel rustig. Je hebt ook mensen die komen binnen, die zijn al heel zenuwachtig. En dat zorgt ook voor wat meer emotie. Maar over het algemeen gaat het prima, ja. Het duurt gemiddeld drie minuutjes. Dus ook als je per teststraat kunnen we eigenlijk in een kwartiertje al 5 mensen kwijt. Dus eigenlijk elk kwartier zijn hier 20 mensen die geholpen kunnen worden. Als we een kindje hebben, daar kunnen we dan gelukkig ook wat meer tijd voor pakken om wat meer gerust te stellen. Maar als dat niet nodig is, als iemand niet zo bang is, dan kan het ook wel sneller dan 3 minuten. De test zelf was iets minder prettig, dus inderdaad een beetje kokhalsgevoel inderdaad, toen ze een stokje in de keel deed. En in de neus was ook niet zo prettig, maar aan de andere kant, het was binnen een paar seconden was het klaar. Dus dat heb ik wel voor over om even te laten testen. En nu maar hopen dat de uitslag negatief is.